Daarbij worden de provincie steeds belangrijker in de uitvoering van beleid. Dus die krijgen steeds meer een prominente rol in de uitvoering van beleid. Dus het is wel echt heel wichtig om te stemmen. Dat is de oproep van kandidaat-deputaire van de BBB, Femke Wiersma uit Holwert. Waar zit de morgen betiet, bracht zij daarom haar stem uit voor zowel het wetterskip als de provinciale steden. Voor haar en de boerburgerbeweging is een dag werd de ontknoping naderd. Nou, ik hoop dat je mijn grote opkomst hier mij hoort. Ik dacht de correct van eigenlijk binnen Aron hier is zo druk was dat het helemaal net eerst bij stilstiert van wat gebeurt er nou eigenlijk. De peilingen die zijn nou wel echt absurd goed om het zo maar te zeggen. Verwacht je dat dit voor u echt wel een soort van keerpunt wezen zal waarin dat we echt besturen gaan, dus net alleen nog oppositie, ze west het oren net met eens best, maar zelf echt beleid meidje en uitvoeren. Dus dit is voor u als partij echt de stap naar volwassenheid, ja. De peilingen zorgen er voor Wiersma en haar partij goed uit. Als er gestemd wordt, als de peilingen onjouwen, wordt de BBB in verschillende provincies een van de grootsten, al dan net de grootste partij. Wiersma wies vooral naar het team. Ik zit er nu uit om met hun de steden in te gaan. En als ik dan als deputaire, dat dwar mij. Tuurlijk, het is een grote stap, het is spannend. Maar twee jaar zitten we nog net in de kamer en de oren die wel, dat hien we nog nooit die. En dat wie echt nee, dus dat wie echt spannend. En dat hebben we op zich er best goed van afgebracht. Want ja, we staan er 2 jaar later, staan we er alleen maar goed voor. Ja, dat is een belangrijk item, maar je hebt het heel